ontvangen vandaag om 19:05. Hoi. Kees. Hey, ik ben een beetje klaar mee eigenlijk. Elke keer zijn er allemaal dingen die anders moeten volgens jou. Dan heb je allemaal plannen en dan zit je met jezelf in de knoop. Die maanden niet te bereiken. Ik loop je eigenlijk ongelooflijk te zeiken over van alles. Je bent artiest, je hebt een hartstikke fijn leven. Een paar jaar geleden werkte je in een fabriek. Nu verdien je geld met dingen doen die je leuk vindt. Althans, ik dacht dat je ze leuk vond om te doen. En dan nog, ja, ik heb geen inspiratie, ik voel het niet. Je moet even jezelf misschien een keertje onder de loep nemen. En net zo kritisch als jij op andere mensen bent, misschien moet je eens een keer zo kritisch zijn over jezelf. Weg. Samen met elke tekst van je vuile handicap. Er gaat geen dag voorbij dat je geen ellende hebt. Toch kom je preken en lees je iedereen wel de les. Ik wil wel eens zien hoe jij jezelf redt. Je helpt iedereen, jongen denken zijn jezelf gek. Geen wonder dat je sneller stress. Je laat alles oplopen, het duurt een eeuwigheid voor je help zegt. Kijk hoe jij jezelf voor anderen aan het werk zet. En teleurgesteld met telkens werk voor jezelf verzet. Geen wonder dat je blijft herhalen hoe gekweld je bent. Elke fan denkt te kunnen zien hoe welgesteld je bent. Wel bekend, maar je hebt moeten zwoegen voor elke cent. Maar welke cent van die elke cent is voor jezelf bestemd? Mensen denken dat je maar een koe om uit te melken bent. Beken maar dat je niet van jou, maar van die mensen bent. Nee, ik toon geen sympathie als ik je zie. Denk ik volgens mij zijn van binnen ziek. Paranoïde flikker, je bent altijd in paniek. Altijd denk je ik ga dood, de dokter vindt van niet. Fucking labiel, ik snap niet wat ze in je zien. Fucking debiel, het grapje van de industrie. Je vrouwtje zegt ze houdt van je, maar ze is te lief. De liefde die ze aan je geeft, ik vind niet dat je dit verdient. Maar waarschijnlijk vind je zelf dat je dit verdient. En dit verdient van elke betere rapper in de scene. Je bent de imbecil, te dom om in te zien. Help mensen, maar je volgt advies in en je zinnen niet. Dus schrijf maar weer een brief. Richt hem maar naar jezelf voor als je het weer verziekt. Zodat je wat leert misschien. Jongen, je weet wel hoe het zit. Maar je wilt het niet, het interesseert je niet. Daarom kijk ik op je neer, precies. Staat, waar je voor gaat, het podium waar je loslaat. Waar het op staat, is fresco, jij bent waardeloos maat. Famenos, ja, doe je best en maak nog een plaat. Niemand wacht erop, er is niks wat je waardevol maakt. Nooit dat de chaos en de zelfhaat je loslaat. En je rapt er voor je mooie dochter waar je voor spaart. Maar ondanks al die moeite sta je dadelijk op straat. Ik weet niet waar het op slaat, want je haat al die domme hipster shit. Toch ga je maken waar je op haat. Ik zit te hopen dat Kees de Koning je dadelijk ontslaat. En je laat dokken voor elk nummertje waar je op staat. Het duurt niet lang meer voor je smaaien verlaat. Het is al vaker gedaan, want je maakt het moeilijk om naast je te staan. Ha! Kijk eens naar je dochter en vraag het er maar. Ze haat je, vergeet je ambities, laat ze maar gaan. Iets. Dus ik doe alles.